De 20 winnaars van de Junior Wiskunde Olympiade 2016 JWO hebben vandaag hun prijs ontvangen. De grote winnaar is geworden Leonie Katijo van Mulo Ellen. Op de tweede plaats eindigde Gailo Ellen van de Willem van Lier School, terwijl Sjaan Brug van de IPA Berkenveld School op de derde plaats eindigde. De prijsuitreiking had plaats in het Self Reliance Auditorium. Alle winnaars kregen een aantal prijzen en de top 3 kreeg als extra prijzen laptops en tablets. De Wiskunde Olympiade is een gezamenlijke activiteit van het bestuur van de Surinaamse Vereniging van Wiskunde en Rekenleraren SVWR en de Commissie Wiskunde Olympiade. Aan de voorronde van de Wiskunde Olympiade hebben 1471 leerlingen van 52 VOJ-scholen en wel uit 9 districten deelgenomen. Sipaliwini heeft niet meegedaan. Na 2 rondes in de JWO bleven 55 finalisten over en werden uiteindelijk 20 winnaars gekozen. Secretaris van de SVWR Indira Ramdien spreekt van een succesvolle Wiskunde Olympiade. En dank ook naar alle scholen die hun medewerking hebben verleend en frequent hebben gecommuniceerd met de Surinaamse Wiskunde Olympiade, in ieder geval met het bestuur. En de medewerking hebben verleend om de leerlingen in de gelegenheid te stellen deel te nemen aan de Wiskunde Olympiade. Zonder uw vertegenwoordigers van de school, zou het niet mogelijk kunnen zijn. Bij deze dan ook alvast uw medewerking voor het volgend jaar, voor de deelname van het volgend jaar. Denkt u eraan, er zijn leerlingen die het heel ver kunnen schoppen en ze zitten waarschijnlijk bij u op school. Geeft u ze alstublieft ook die gelegenheid om hun talenten te tonen. De scholen hebben ook een bijzondere bijdrage geleverd om de Junior de Wiskunde Olympiade tot een succes te maken. Schoolleider van Mulo Ellen, Winod Ramdien, is heel blij met het behaalde resultaat en trots op zijn leerlingen en winnares van de Wiskunde Olympiade, Leonie Katijo. Mulo Ellen kwam ook in aanmerking voor de schoolprijs. Ramdien riep zijn collega's op om hun leerlingen te stimuleren om mee te doen aan de Olympiade. Prachtig gekeken naar het videoclipje zo even. En waarbij de leerlingen aangaven dat ze gewoon voor de fun hebben meegedaan. Ik zou toch willen vragen aan de scholen om die kinderen bewuster voor te bereiden voor die Wiskunde Olympiade. Waarom? Dat kind krijgt zeker heel veel mee. En maakt niet uit op welke plaats je bent geëindigd, of je nou de finale hebt bereikt of niet. De kennis, de vaardigheden die je opdoet tijdens de voorbereiding naar de Wiskunde Olympiade toe. Meneer Jedauge heeft dat ook net aangehaald. Je gaat sowieso sommen tegenkomen die je nog nooit in je leven hebt gezien. En als je dan gaat leren hoe je zo'n som moet oplossen, doe je zoveel kennis op die je niet kan omzetten in welk prijs dan ook. Want deze kennis ga je zeker meenemen naar je vervolgopleiding. Winod Ramdien, directeur van Mulo Ellen. Deze VOJ-school in Kommerwijnen leverde de winnaar op van de Surinaamse Wiskunde Olympiade 2016, Leonie Katijo.